Deze podcast biedt geen financieel of beleggingsadvies, maar enkel persoonlijke inzichten en ervaring. Welkom bij de We Love to Coach podcast. De podcast over financiën, beleggen, de huizenmarkt en veel meer. Ik ben Amber Lassing. En ik ben Tom Lassing, vader van Amber. We gaan het vandaag hebben over Neo Finance. Een beleggingsplatform met een laag risicoprofiel en een hoog rendement. En we gaan het hebben over wat Neo Finance is en waarom het zo interessant is. Ja, we zijn er echt fan van. En we hebben er ook een cursus over gemaakt. En dat is ook gewoon omdat we dit willen uitleggen. En waarom willen we het uitleggen? Dat is omdat het in Nederland gewoon niet bekend is. En wij herkennen het ook niet in Nederland, crowdlending. Dus vandaar dat we dat ook echt wel willen uitleggen. Maar crowdlending heb je het over? Je hebt crowdfunding. Nou, dat kennen we bijna allemaal wel, denk ik. Maar crowdlending gaat over lenen. Dus er is een consument die wil geld lenen. En die gaat dat lenen bij andere consumenten. Pay-to-pay, peer-to-peer. En als person-to-person kan je dat ook noemen. En Neo Finance die faciliteert dat. En dat maakt het heel interessant. Het is in Litouwen. Neo Finance is een Litouws bedrijf. En het gaat dus ook echt om consumenten in Litouwen die dus willen lenen. En Neo Finance zorgt ervoor dat andere consumenten in de EU dus geld kunnen lenen aan die consumenten die geld willen hebben. Oké, en ze willen geld hebben voor huizen, auto's? Nou, het gaat om bedragen tot €30.000. Dus het is vaak voor een auto of voor een verbouwing of voor reizen. Maar wat ze maar willen. Maar het is te weinig voor een hypotheek. Dus het is echt wel een persoonlijke lening of een consumentenlening tot €30.000. Nou ja. En je zei Litouwen, denk ik. Ik denk dat heel veel mensen denken, veilig. Het ligt natuurlijk, het is een Baltische staat, het ligt in de buurt van Rusland. Het ligt niet aan Rusland, want Wit-Rusland en Letland liggen er nog tussen. Alleen Kaliningrad ligt eigenlijk tegen Litouwen aan, ligt naast Polen. Maar Litouwen is EU-lid, ze hebben de euro en ze zijn NAVO-lid. Dus het is gewoon een Europees land. Veel ouderen, ouder dan 50, die weten nog de periode dat het nog deel was van de Sovjet-Unie. Nou, daar willen ze pertinent geen deel meer van zijn. Van Rusland willen ze niks weten. Die grens is daar gesloten. En het is echt een westers land. Ze zijn zelfs verder als dat wij zijn, omdat dat land is helemaal ingericht op internet. En dat zijn wij nog niet, want wij hebben al heel veel spullen van voor internet. En dat land is ontstaan nadat internet al bestond, als het ware. En daarom is Neo Finance ook ontwikkeld. En dat is puur vanuit het internet gebeuren. Oh, dus daarom bestaat het eigenlijk in Nederland niet. En in er zijn meerdere redenen waarom het in Nederland niet bestaat. En een hele belangrijke reden is, in Nederland hebben wij een schuldsanering. Dus als je een schuld hebt en je kan het niet meer betalen, dan kan je daarvan afkomen. Dat kennen ze in Litouwen niet. Als je dat in Litouwen ook zou kennen, dan zou deze opzet niet interessant voor ons zijn. Want dan heb je geld uitgeleend, mensen gaan de schuldsanering in, hoef je geld niet meer terug te betalen. Dus dan werkt dat niet. Dus in Litouwen moeten ze echt het geld nog terugbetalen. Dat kan ook veel meer, omdat de schuldsituatie in Litouwen is totaal anders dan in Nederland. Ze hebben veel minder schulden, die mensen, als dat wij hebben. In Nederland is het zo dat we gemiddeld genomen hebben we geen geld. We hebben zulke enorme hoeveelheden schulden. En iedereen heeft hypotheek. Hypotheek en persoonlijke leningen en dergelijke. Dus voor een auto of de smartphone. Dus in Nederland hebben we dat echt heel veel schulden. In Litouwen dus niet. Daar is dat heel ongewoon dat je schulden hebt. En vandaar ook dat ze zeggen, als je een schuld hebt, betaal je hem ook gewoon af. En dat maakt dat dat interessant is. Ja, interessant. En oorlog in Rusland? Ja, nou, wat ik al zei, het is natuurlijk gewoon een EU-land. Als er onrust is. Kijk, er zijn meerdere landen waar Rusland een probleem mee heeft. En Litouwen is er wel één van. Maar het is niet het eerste land waar ze dan iets mee zouden. Dan zou een Estland interessanter zou Rusland zijn. En dus Estland, Letland, Litouwen. Dat is eigenlijk de volgorde, want in Litouwen wonen niet zoveel Russen meer. In Estland wonen 25% van de inwoners zijn nog etnische Russen. Dat is in Litouwen niet, dat is 5 of 6%. Dus het probleem is veel minder groot in Litouwen. En ja, je kan overal veel zorgen over maken. Maar op het moment dat in
Litouwen de pleuris uitbreekt vanwege Rusland, dan is het ook in Nederland het probleem. Dus dat is iets wat niet extra speelt voor Litouwen. Okay. En waarom zouden mensen die geld nodig hebben, waarom zouden die zich aansluiten bij Neo Finance? Waarom gaan die niet gewoon naar de bank? Ja, dat is een hele goeie. Als Litouwen, of dan moet ik zeggen, als de banken in Litouwen goedkoper zouden uitlenen dan Neo Finance, dan zou Neo Finance geen handel hebben. Nee. Dus blijkbaar zijn ze goedkoper dan alternatieven. Nou, en dat maakt dus dat het interessant is om bij Litouwen bij Neo Finance te lenen. En ja, dat maakt dan voor ons interessant om daar geld uit te lenen. Ze hebben het zo efficiënt gebouwd dat ze tegen heel concurrerende rentetarieven kunnen uitlenen. Okay, en aan welke tarieven moeten we denken? Nou, dat gaat van leningen van A, dus de A+, hè, dat is de meest veilige leningen, die gaan vanaf 5%. Maar de C-leningen, dat is dan wat in Neo Finance aangeboden wordt, dat kan tot 27% gaan. Dat is veel hoger dan dat we in Nederland kennen. Nou, daartussen is van alles mogelijk. En jij bepaalt zelf als uitlener aan wie je wil uitlenen en tegen welk rentepercentage je wil uitlenen. En hoe doe je dat je dat zelf kiest? Nou, in dat systeem heeft Neo Finance iedere lener helemaal al gekwalificeerd als A+ tot en met C-. Dus dan zie je al van, zoveel risico is er. Alle gegevens die lener heeft ingevuld, man, vrouw, hoe lang je werkt, heb je onderliggende waarden, zoals een auto of een eigen huis, hebben ze allemaal ingevuld. En dan kan je het dus allemaal lezen. En jij kan dus zelf bepalen van, ik wil aan die persoon wil ik wel uitlenen. Net zoals als je aan je buurjongen zou uitlenen, dan wil je ook weten van, heb je al een baan, hoe lang heb je die baan en hoe zeker is dat vast contract of niet. Ja, heb je gestudeerd? Ja, nou dat staat er allemaal in dat systeem. En dat komt omdat Litouwen alles op internet heeft. Dus alles is digitaal. En die lening kunnen ze ook aanvragen digitaal. Dus ze geven die gegevens in. Deel van die gegevens wordt gecontroleerd op basis van de gegevens die in bestanden staan. Ja, en dat is dan online allemaal geregeld. Ja, je zei wij kunnen dan geld uitlenen aan consumenten in Litouwen. Kan ik zeggen, ik wil €1000 aan jou uitlenen? Of om welke bedragen gaat het? Je kan wel heel veel geld uitlenen, alleen niet aan één persoon. Dus het is zo, iedereen die daarin staat, die kan een lening aanvragen. Die lening kan tot €30.000 zijn. Alleen je kan als gelduitlener 20 tot €50 begint het mee. De A tot en met C- is vanaf €20. A+ is €50. Helaas is dat verschil even gemaakt. Tot maximaal €500 per lener. Nou, en dat is dan per jaar officieel. Dus zou diegene volgend jaar weer een lening aanvragen, een extra lening. Dan zou het zijn dat je dus weer €500 zou kunnen uitlenen. Maar dat is echt wel een maximum. Dus echt puur om het risico? Ja, spreiding. Ja, dus en dat raad ik ook gewoon aan om in het begin, zeker in het begin. Ik heb zelf in het begin €25 per lening uitgeleend. En nu zit ik op €35 per lening. En ik heb dan een portefeuille op dit moment van €95.000. En ik heb zo'n 2500 leningen uitstaan. Dus ja, dat gaat dan heel snel. En dat is allemaal bij te houden omdat het systeem van Neo Finance zo goed is opgezet. Ja. En Neo Finance doet alleen de administratie. Okay. Contracten staan op mijn eigen naam en op de naam van degene die het geld heeft geleend. Want we krijgen al eens de vraag van, als ze failliet gaan, dat is de eerste vraag die mensen stellen. Nou, dan kan een andere administratiekantoor er gewoon overnemen. Dus dat is geen enkel probleem. Dus ook weer gewoon een risico laag houden. Ja. En Neo Finance is ook beursgenoteerd en heeft alle vergunningen. Dus ook dat is allemaal op orde. Het is een financiële instelling, geen bank, maar het is een financiële instelling met alle vergunningen van de centrale bank die daarvoor nodig zijn. Maar zoals ik al eerder heb gezegd, het is in Nederland en België is die opzet gewoon niet bekend. Wij kennen dat hier niet. Nee. Zo doen we dat hier niet. En dat maakt het ook wel heel interessant. Ja. En bij Neo Finance is de Nederlandse markt daar de grootste investeerder? Of? Ja, toen ik begon, ik ben in 2018 begonnen. Toen was ik een van de eerste Nederlanders die daar begon. En alles was in het Engels of in het Litouws.
En vanaf dat moment ben ik zelf ook gaan promoten. Want ik was heel enthousiast al vanaf, niet helemaal vanaf het begin, maar vrij snel daarna werd ik er toch al enthousiast over. En nu is het zo dat het nieuwe geld dat binnenkomt, 65% van al het nieuwe geld dat binnenkomt, komt uit Nederland of België. Dus, ik mag zeggen dat dat voor het grootste gedeelte via mijn website en via onze website tegenwoordig ook komt. Ja, mooi. Heb je nog andere dingen die je kwijt wil over Neo Finance? We hebben het gehad over de risico-indeling, over de gegevens van de lener, dat er heel veel zichtbaar is. Is het platform ook makkelijk in gebruik? Of heb je daar... Ja, wij hebben natuurlijk een cursus gemaakt, dus dan zeg je wel, dat is blijkbaar nee, maar het is wel heel makkelijk in gebruik. Het probleem wat we hebben is, we kennen het hier niet. Dus je moet uitleggen, wat is het? Daarnaast, net al gezegd, het is een financiële instelling. Als je bij een bank of een financiële instelling een rekening opent, dan vergt dat de nodige administratie, de nodige handelingen om dat te doen. En Neo Finance kwam erachter dat 50% van de mensen die aanmeldt, die aanmelding niet voltooit. Omdat er dingen gevraagd worden die niet begrepen worden en dan is het te moeilijk. En deels is die reden dat wij die videocursus gemaakt hebben, dat we dus uitleggen welke vragen er gesteld worden, waarom ze gesteld worden. Maar het systeem is heel simpel, maar je kan fouten maken. En wij hebben in een cursus dus die fouten eruit gehaald. Dat je geen domme dingen doet. En het is niet zo dat je dat allemaal zou gaan doen, maar het is gewoon zonde als je dingen fout instelt. Dan heb je gewoon te weinig rendement. Je kan ingeven dat je 12% rente wil hebben, maar dat zou zonde zijn als je ook 17% kan krijgen. Dus dat soort dingen die fout moet je niet maken. Dus vandaar dat wij die cursus gemaakt hebben. En daar staat eigenlijk alles in. Maar ik moet echt benadrukken, het is simpel, iedereen kan het. En het grote voordeel is, en dat hebben we al gezegd, hoog rendement, laag risico. Het is geen aandelen beleggen. Aandelen, die hebben een beurssentimentrisico. Dus als iedereen zegt, ik ben zo bang dat die aandelen dalen, dan dalen de aandelen. Dit kent dat niet. We hebben de coronacrisis heb ik meegemaakt, want toen was ik al klant. Dat had geen invloed op de rendementen van Neo Finance. Ja, toen was ik helemaal verkocht. Zo van, dit is ideaal, want de aandelenbeurs ging 30% naar beneden. En niemand die wist wat er moest gebeuren op dat moment. Terwijl Neo Finance gewoon doorging. Dus dat maakt het voor heel veel mensen veel interessanter dan in aandelen of in crypto's beleggen. Want daar zit veel meer risico aan. Ja, en mijn eigen reden waarom ik het zo interessant vind, is het rente-op-rente effect. Kan je daar iets meer over vertellen? Ja, de mensen moeten rente betalen maandelijks. En ze moeten een stukje aflossing betalen. Het is een lening op basis van annuïteiten. Dat betekent dus rente en aflossing iedere maand betalen. En dus je krijgt als uitlener iedere maand geld terug. En als je dat geld dan weer herinvesteert, dan ontstaat die rente op rente. Dat is het 8e wereldwonder volgens Einstein. En dat maakt dat het rendement dan echt doorschiet. Want als ik ga kijken naar gewoon het enkel rendement, is 10,5%. Het rente op rente rendement bij mij op mijn privé-account is 13,12%. Ik heb nu ook een zakelijk account. Sinds kort mag ook je bedrijf Neo Finance leningen verstrekken. En dan zit ik op 15,94%. Ja, dat zijn nogal procenten die je dan maakt. En dat komt langs die rente op rente. En dan ben je eigenlijk nog te veiliger beleggen, want het gemiddelde ligt eigenlijk nog een stuk hoger van Neo Finance. Neo Finance gemiddeld 14,45%. En ik zit privé met 10,56 of zo, enkelvoudig, zit ik dus echt ver onder. Dus dat is echt opmerkelijk. Ja. Want het hoeft niet altijd nadelig te zijn als mensen niet betalen, toch? Nou, het punt is, er zijn altijd mensen die niet betalen. Hè? Dus zelfs bij de A+-leningen komt dat voor. Alleen, wat ik al zei, er is geen schuldsanering. In Litouwen, alles gaat via internet. Op het moment dat jij een schuld hebt die je niet hebt betaald, dan kom je uiteindelijk via de rechter bij de deurwaarder en die legt beslag op je rekeningen. En dan kan je niks meer in Litouwen, want alles gaat via internet. Cashgeld bestaat wel, maar is zeldzaam omdat alles via internet gaat. Maar je hebt geen bankrekening, dus je kan niks. Je moet alles via de bewindvoerder doen. Nou, dat is een hopeloze situatie. Dus mensen willen heel graag het geld terugbetalen. Daarnaast zijn ze te laat met betalen. Ze betalen over het te laat zijn ook die rente.
Dus als ze maar ooit betalen, dan is het goed. Want dan is die rente alleen maar aan het doorlopen. Ja, het wordt alleen een probleem als ze niet betalen. Dan kan iemand overlijden. Dan kan iemand zo ziek worden dat hij nooit meer een inkomen krijgt. Ja, dat kan gebeuren. Dat gebeurt ook. Daar ontkom je niet aan. Maar ondanks dat is het gewoon een heel hoog rendement. En Neo Finance heeft ook Artificial Intelligence, AI, ingezet om al die leningen te beoordelen en dan per risicocategorie een indeling te maken van zoveel risico zien we vanuit het verleden. Want ze zijn vanaf 2015 actief en ze hebben al die gegevens bewaard, AI eroverheen gegooid en ze weten dus precies per risicocategorie hoe groot de kans is dat het misloopt. En daar wordt de rente op vastgesteld. En dat maakt ook voor ons enorm uit, omdat je risicoprofiel veel lager wordt. Want je kan, als je maar een brede portefeuille hebt, dan weet je bijna zeker wat je rendement gaat zijn. En dat is ook een van die grote voordelen, dat je hoeft bijna niet meer na te denken. Nee, als je veilig wil, kan je veilig. Ja. Wil je meer risico, dan neem je gewoon... Ja, als je meer risico wil, dan ga je gewoon een bepaalde categorie nemen waar je heel veel in gaat zitten. En als je veilig wil, dan neem je gewoon een brede portefeuille. Want ja, ze weten eigenlijk gewoon vanuit AI, dit wordt het rendement. Nou, dat zal er niet veel van afwijken. Dan kunnen de mensen ook besluiten, stel, er is beslag gelegd op hun leningen. Kunnen ze dan ook vluchten naar andere landen in Europa? Dat dachten ze in het begin wel. Alleen dat kan niet, want alles gaat via internet. En ook de belasting, ook voor ons hè, ook de belasting weet precies wat je doet. Dus op het moment dat jij daar belegt, is de Nederlandse en Belgische belasting weet dat ook. Dus je kan niet stiekem je geld daar zwart Nee, ik bedoel eigenlijk meer als mensen daar. Nee, als die weg willen, die hebben het precies hetzelfde. Ja, dat is allemaal open. Dus dan als er eentje denkt, ik ga lekker in Nederland werken en niks opgeven. Je hebt hier ook een bankrekening nodig. Want je moet je lonen ergens laten storten. Huppakee, wordt beslag gelegd op die rekening. En alsnog zijn ze dus aan het betalen. Oh ja. Want dan gaat de deurwaarder gewoon geld eraf halen. En dan hoeven ze zelf niks meer te doen. Want ja, de lening is dan opgezegd door de rechter. En dan is de deurwaarder degene die bepaalt waar dat geld heen gaat. En er zit ook geen tijdslimiet op. Nee. Niet dat ze zeggen na een jaar... Nee, want schuldsanering kennen ze niet. Nee. Dus ze moeten gewoon betalen. En ja, ik heb leningen die na 6 jaar ineens weer beginnen te betalen. En dat is ook een van die dingen. Maar dat moet je pas doen als je al een tijdje op het platform zit. Dan kan je ook in tweedehands leningen beleggen. Mensen kunnen hun leningen ook verkopen aan anderen in het systeem. En dat kan interessant zijn, want dan kan je met een kleine korting of een grote korting kan je lening alsnog te gelden maken. Hè. Stel je voor dat je zegt, ik zie niet meer dat deze persoon gaat betalen. Dan kan je die lening te koop aanbieden met een korting, ik zeg 30%. Maar ik kan die lening dan kopen voor die 30% korting. Ja. En als diegene dan uiteindelijk toch gaat betalen, dan is het niet 12% rente die ik krijg. Maar omdat ik 30% korting heb, krijg ik wel 16 of 17%. Ik heb zelfs leningen, daar heb ik 300% op, omdat ik 90% korting kreeg. En je krijgt dan ook meer omdat ze meer rente moeten betalen over de langere tijd? Ja, de hele achterstand moet ingehaald worden. Dus als ze maar gaan betalen, ja, dan worden dat interessante leningen. Alleen het risico is natuurlijk wel, gaan ze ooit nog betalen? Dus dat risico neem ik zelf, omdat ik het interessanter vind, maar dat hoeft helemaal niet. Maar dan maakt het voor mij leuker, een stukje hobby. Maar puur voor het rendement, hoef je dat niet te doen. Dan kan je het ook veilig houden. En voor wie is beleggen in Neo Finance? Voor welke doelgroep? Nou, dat is een hele aardige. Ik denk beleggers boven de 50 die nog iets aan hun pensioen moeten doen. Dat zal fantastisch zijn. Maar ook mensen die zeggen, ik wil voor mijn kinderen beleggen. Want het is tijd. Rente op rente is een tijdverhaal. En als je nu heel vroeg begint, dan kan dat enorm oplopen. Want als je dan na 20 jaar kijkt, hoeveel heeft dat geld, hoeveel heeft dat al opgeleverd? Ik met mijn 13,14% rendement... iedere 6 jaar verdubbelt het vermogen. Dus ja, dat loopt dan op. Ik heb nu 95.000 op die rekening staan. Over 6 jaar bijna 2 ton. Ja. Als je dat voor je kleinkinderen kan doen, is dat een mooi begin. Als je 20 jaar, dan is het 3 keer 6 jaar. Moet je kijken hoe dat oploopt. Dat kan gigantisch worden. Dus dan is een relatief klein bedrag aan het begin, is dan na 18 of 21 jaar, is gigantisch. Dus ook daar is het interessant voor. Maar eigenlijk is het gewoon voor iedere belegger interessant. En zeker voor iemand die nog nooit belegd heeft, is dit als een eerste belegging echt ideaal. Dus eigenlijk ook iemand die zich nog geen belegger noemt. Ja, begin hiermee, omdat het risico zo laag is, het rendement zo hoog. Dan ga je misschien zelfs nooit meer in aandelen, omdat dat risico veel te hoog is. En dan moet je veel meer
kunnen. En hier hoef je niet zoveel te kunnen. En het is ook heel weinig tijd die het kost. Je kan het automatiseren en dan doet het uit zichzelf. En dan moet je 1 keer per maand even kijken, staat alles nog goed? Want de rente verandert wel eens. Hè? En dan moet je even kijken, is die rente niet te veel veranderd, dat mijn automatisering niet meer werkt. En dus rente omlaag, dan doet het niks, want ik heb de hoge rente die ik wil hebben. Rente omhoog, ik krijg te weinig, want ik kan meer krijgen. Ja. Dus 1 keer per maand even kijken hoe het zit met die rente. En dan dat is alles. Ja, en af en toe geld overmaken gaat ook heel simpel. Ja, dat is ook een kwestie van op de website. Je kan er geld overmaken naar je eigen rekening. Kan ik ook nog even iets over zeggen over die eigen rekening. Maar je kan ook vanaf het account kan je zeggen van ik wil geld overmaken. Die rekening, Neo Finance, opent voor jou, maar wel op jouw eigen naam, een rekening bij de Centrale Bank van Litouwen. En dat is eigenlijk een soort van spaarrekening, zo kan je hem zien. Want alleen jij kan er geld naar overmaken en alleen jij kan er geld van afhalen. Zelfs Neo Finance kan dat niet. Okay. Alleen geef je dan in die automatische investering, geef je Neo Finance de toestemming om een bepaalde leningen dan wel dat geld eraf te halen. Maar daar heb je dan toestemming voor gegeven. Ook als je een lening koopt, dus je zegt van doe ik handmatig. Dan geef je op dat moment met het tekenen van het contract, geef je ook toestemming om dat geld van die rekening af te halen. Anders kan Neo Finance er ook niet aankomen. Dus ook daar heel veilig met de garantie van die 100.000 op die rekening. Alleen je hebt geen 100.000 op die rekening staan, want je wil daar liefst 0 op hebben staan. Want je wil al die gelden in leningen hebben. Ja, en die leningen zijn gewoon leningen, dan is het geen cashgeld meer. Nee. Een laatste vraag over Neo Finance. Waar gebruik jij het voor? Nou, ik ben een ondernemer en ik kwam er op mijn 53ste eigenlijk achter dat ik nog niks geregeld had. En toen had ik toch al iets van, ik ben over de helft van mijn carrière, zullen we maar zeggen. Dus ik had zo van, ik heb eigenlijk nog maar 14 jaar om iets te regelen voor een pensioen. En daar gebruik ik het voor. Dus ik ben begonnen met €500 en daar geld op storten. Om dan toch maar zoveel mogelijk erop te krijgen. En iedere 6 jaar verdubbelt het vermogen. En ik wil €250.000 wil ik hebben. En dan moet ik dan over 2 jaar moet ik de helft daarvan hebben. En ik zit nu op 95.000. Dus ik moet nog even stevig aan de bak om dat voor elkaar te krijgen. Maar als ik dat dan ook heb, dan heb ik straks, ik heb het straks gehad over het enkelvoudig rendement, 10,5% grofweg. Dan van 250.000 is toch helemaal niet slecht. 25.000 op jaarbasis. Gedeeld door 12 hou je toch een leuk maandloon aan over. Dus daar gebruik ik het voor, om dat voor elkaar te krijgen. Ja, en als je dat er afhaalt, dan krimpt je account eigenlijk ook geen eens. Nee, als ik alleen de rente eraf haal, dan blijft het account helemaal goed. Dat is interessant voor jou, want dan, als ik kom te overlijden en dan blijft er een grote kant achter. Maar in principe is het zo dat als ik alleen de rente eraf haal, dan is het account helemaal compleet. Ga ik ook het stukje aflossing eraf halen, dan krimpt het account wel. Maar dat kan je dus kiezen. Maar als het maar groot genoeg is, dan kan je daar gewoon letterlijk van leven. En ik doe dat dan pas met mijn pensioengerechtigde leeftijd. Maar als je eerder begint, zoals jij veel eerder bent begonnen, dan kan het dus al veel eerder. Als je maar tevreden bent met een bepaalde hoeveelheid geld. En als je maar keihard aan het sparen gaat om dit voor elkaar te krijgen. Want je moet er wel geld naar overmaken om dat voor elkaar te krijgen. En eraf blijven. En eraf blijven. En blijven storten is het beste. En daar gaan we in een volgende podcast over hebben hoe je dat dan het beste kan gaan doen. Maar dat is dan wel van belang om dus dat te laten groeien. Een mooi pensioen zo op deze manier. Ik hoop van wel. Ja, precies. Mocht je nou meer willen weten over Neo Finance, interesse hebben in de cursus of zelf een account willen openen, kijk eens op www.welovethecoach.com voor meer informatie. In andere podcasten gaan we het hebben over andere onderwerpen van Neo Finance. Dus heb je nog meer interesse, luister die dan zeker. Dankjewel. Deze podcast werd mogelijk gemaakt door We Love to Coach. Kijk op welovetocoach.com voor meer informatie.